U bent van plan uw kozijnen te laten vervangen? Wist u dat het bijna altijd beter is om kozijnen te repareren? En dan gaat het er echt niet alleen om dat die tot wel 90% goedkoper kan zijn. Waar het echt om gaat is dat uw huis meer is dan een paar stenen bij elkaar. Weet u nog dat u er verliefd op werd? Door het eigen karakter, door de prachtige elementen en specifieke kenmerken. Ze weerspiegelen wie je zelf bent en maken dat je je echt thuis voelt. Zonde om zomaar weg te doen, toch? RepairCare, de basis in houtreparatie. Vraag ernaar bij uw vakman of vind hem op www.repair-care.nl.